up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, lukumang, nana sasa bayo kromo we wato, we karunu ko archi de prespator fanyunsu serna seipsa. En we kar de jong wan toe, want lek fou sabi, de jong wan na volk futamara, na de man kontiri, de man kontwa worko. En daarom mek we roep de op. En je shi taki a oproep do, die VAP do, die a start zijn voor een verkiezingsprogramma, dat je shitaki a nos potu. A jesa mira be laite luken vlog toe, dat je sheng, dat jesa mira be deina adapena olifant. Je verstaan, na geweldig sani. En we tak des matani toe, die jere van de pichi tapakari, van voorzitter voor VAP, tevens president van Kondere. Je verstaan, en asane jisma groschi, want miserf die bedape mischibe grodim shisma. Je verstaan. En mis don janga barawi cash. In elk geval, Masra Gambo, Grand Langi, die na programma die de baka. En natuurlijk met baralas ma odi, ala sei, tapagron tapu natuurlijk a 1 miljoen saranamang. Maar lek fa usabi, Masra Gambo taking ba ma teka voorproef direct aan mijn lolo, maar nog gim no aan ruimte. Maar goed, er zijn duidelijk, overduidelijk barangasa. Me baru vanuit de plek ja, so grand tangi dat ook kong. En natuurlijk alla de bardangasa, verre districten natuurlijk ook. Dit is eigenlijk een Orange Movement kracht. Dit is na a power van partij. We sorry sang VHPD. Meest belangrijk, vorige week u barwa oproep. Natuurlijk alles wat fasie probeer voor doen oproep via social media, via televisie, radio, maar ook via ons programma. Meest belangrijk met bar unu grantangi tak ukong en ugi gehoor, maar meest ook toe sa belangrijk, amoro belangrijk wana a boodschap voor a president en de traasprekers. Yushi so si a partij wango Masra Gambo. Ja. Sot ontwikkeling onwachar kolek partij gistranang. En natuurlijk je aan nation voor sranang, want amoro belangrijk zijn je president takjen toe na a people mus aba voordeel. So, for so go moro farada mi wan condoleer den die kerman nanga alasi, want wan bigisma beventa kut a muskong motani keri fukon jaso fukoyere en leider. Isabi tok, asan dati mi fene na wan gevaarlijk soort sani, degwe baka oso masarakareng, maar dat kan de laatste wens bede taki abe komek mee voor een partij sa stem die altijd. Die verstaan en we condoleren familie. En van hieruit natuurlijk condoleances. Ook namens de partij. Ja. Zo. Dan we moro fara. Dat die luku desan sepsa. Want je begrijpt dat 2020 de regering die strijd aan. En met tang herhaling voor no maglas asan disi. Want met teju wansantak no waka bradi passi. No so waka passi. Waka asmara passi. Dat ide zeker dat je Europee go. Je verstaan en na passie voor VAP. Na dat na passie. Ti de na pirborsu want un tak de san lek fa de san de. Isabi tok. Une kon ben asani. No. Want om nele stemi tak Masra Gambo ip taka san lek fa san de. Want de chief min verstator tu. Isabi tok. No, maar lek fa isabi Masra Gambo. Ushi en a boodschap ben het duidelijk voor a president. Fa a vertrekpunt bede en fa useta sanko. Lek bonfurus ma sano sabi kane de vergiti tu, ma mi wan herhalen ti de jaso. A volk liever in, a nation liever in. De taibere, zwaar en telek nu bepaalde gebieden, je ziet dat jongen maar abif taibere go doro ete. Maar a vertrouwen de. Efficiënt massa sa konda pe Masra Gambo a vertrouwen de. Dat wan tak libisma e firi tak a veranderen na apartheid dis wan kan charko. So we a veranderen die e kong de obidjanga de monitori wan na dat chara kondre gwe na dipi. Na a money probleem. Want in begrijp taki
regering Bouterse Amerali Bouterse Adin. De mandati teki wan na wan stiara. Ja, nou asking. De mandat teka kondre abra na wan koers fu twee taktek minek batak en ti de mante me mitanga wan mami go bay wan brede wan Japanese man. Amantak bra gambo fafi mitak mide. Amantak atenda koers be de twee taktek mi be man spar. Isabi, mi be man bow. Ti de na de man sip ching. Isap sama temi, mitak madafa. Amantak bouter se vernietigen kondre. Ja. Vijf en na tordat. No, maar dat is zo. Daarom a volk, Masra Gambo. A volk stem, give HP 20 zetel in 2020, toch? Ja. Dat is toch duidelijk een boodschap dat a volk bij want dat umbem gooi naar regering. Ja. A volk bij want dat umbem tira kondre. Juist. En utiri a kondre op basis van realiteit. Zo. Uno no go do populistisani. Nee. Oké. Maar om Nederland se actie mi bakataki. Mek de jong wan jere. Sande man apartheid. Dus in een regering. Kom mo giyu sempre sani. De komitaken verworvenheden voor apartheid. Dus de win marchi. Precies. You lekstrana people no be man buy $50. You $80 say be pot na you bangi. Ja. Wan 50 strefi no be man Ik buy. ben beji dem af Ik ben beji. No. Na you zorg ervoor dat je pota partij. You zorg ervoor dat je hervorming komt. You zorg ervoor dat tide. You kan buy $10,000. $10,000 ik kan buy. Ja, En ik in kan buy afgo no beji beji. In een beji no man. Af ik go email de aan i abi serde. Je buy you dollar. Omen you wani. Soma wan trasan epsa. Isap tak desman e broko de edanga pis dati. Omdat Masra Gambo is opzijde. De ma a vertrouwen in a SRD. So, want hij grow. Hij grow je a vertrouwen in een. Alek tibor je boron pontalesi je shen op tjeso. Tak babora fura patu. Precies. En dat na asani. En me probeer voetaking ook toe. En mang mag boosjere Masra Gambo. Mina next time makan a pistor dati. Omdat mi saptak met tak litsani jaso. Ja. Die a regering die stik abra. Paimang lek paimang de malib juno. En dan met taking tak skakbord, this that board. Yere. Well, committee na nga her skakmat na nga skakbord u parkeer wansi. Una da nga de sanati. Una ten fasan. Una tengi de sanati. Us don da pe futeku en u teku verantwoordu en u zorg ervoor dat we char rechte we gileden na kondre. So ma yere jaso me kong inatori want je kras me. Yere jaso. Sang a regering Bouterse Amerali Bouterse Adin. Dat de ma set wan val die de ma lasa verkiezing. Dat de ma set wan val ja regering die stak binnen 3 maanden fadong. A eerste val de ma karab ala money die be da wan precies be pai ambtenaar. Surinaamse postpaarbank tori toch? Juist. Ala de sandati. I verstaan. Maar mi wan stel wan toe vraag. Want om Nederlands actie mi baka. Taki a vorige regering, Bouterse Amerali, Bouterse Adin, de belenwa money na IMF. Suma paya money dat, piche me? Masra Gambo. Me aksi you No, na regering ja e paya man. Me kong minok baite. Suma e pay a 4 miljard pay mandi de ma meki. Suma e paya Na regering ja. Together na nga sasra na people, eh? Juist. Na uno e pae. So. A richting e bepaald door a regering wel. Ja. Maar na uno money. Suma e pai de pai man, de binnenlandse pai man, de passi die be mus meki, passi tapu, passi ne meki, isabito. Na wie belasting money e pae fe Masra Gambo. Soort president. En a president e zorg ervoor dat a richting e gifutak de pae man e pae. So, me kon ete wan actie ma bif actie, want ja jong wang. Je verstaan. Suma e sorgu taki de paima e pai. Na regering dis toch? Na regering die si Masra Gambo. E sorgu tak de paima e pai. Ja. Je verstaan. Klopt. Klopt. En ondertussen a regering die se sorgu f moro sani, da kom je refi. Look ja so no thing.
You nou een individuele burger. Daarmee abe like een taxichauffeur. Ja. Wan massa eser wap chin gruntu na wan taxi strati. Wamade klusjesman. Wan klusjesman. Ja. You na no wan papira moro fanuru nanga wan ID karta yum gona bangi. Ja. Yum gona bangi. En dan je ziet dat de man je pifu op een rekeningnummer. Maar jere no, kan de man denkt dat na zomaar zijn we dat ik artja president. Laat de burger, laat de binnenlands bewoners, laat de mensen van Apura, laat de mensen van de woonwijken, laat die marktverkopers, laat die buschauffeur, laat die ijsverkoper ook een bankrekening krijgen bij jullie. Want ze zijn tot nog toe uitgesloten van een bankrekening. En gisteren heeft 1 bank al bekendgemaakt. En ja, ik ga die naam noemen. En als banken goede dingen doen, mag je hun naam noemen. Dat is de Fina Bank. De Fina Bank heeft bekendgemaakt. Alleen met uw ID-kaart. Alleen met uw ID-kaart kunt u een bankaccount gaan openen daar zo. Als wij dat bereikt hebben, hebben alle burgers een bankaccount. Kunnen we het sociaal programma beter uitvoeren voor de burgers? Kunnen we die gelden storten op de rekening van die burgers? Dat is wat ik bedoel. De spin-off van het financieel-economisch beleid moet verder naar de maatschappij, moet verder naar de instellingen gaan. Zo, en dat we sluiten lekva aan een ID-kaarta, ik kan go op een bankrekening. Zo dat na sociaal vangnet door dat de man kan storten. Money, ja toch. Money, money. Wat die mij kon, dat de man stort dat die. Dan no lanti e begisma. Archi man, mino brasan dat ko beru een jaar ten insernang. En disi, lanti e begisma, suma abi ruimte voor op een foodbasket. Dat want ik een foodbasket na fika bayi ala denyang bunkopu. Ino mango bayi wan eis kasi na foodbasket. No. Isabito. Ino mango buy one microwave na a food basket. Ma I aardappel, a jong, I kono foroko. Isabi, I check oli. Ja, de san dat I kan go buy na food basket. Dus dat one taki. En ja, zo'n food basket abi fire karasani. A machine pe ari. Postapparaat. A postapparaat. Postapparaat. Zo of de food basket. Ja, maar dat is op een rekening. Tot daarom een president zorgt ervoor dat je op je rekening je sociale bijstand is stort. Ja. En na fi hara karta zo'n food basket. Say one more. Say one more. De man man doen dat pe al die tijd. Nee. Nada nihil noti na nga her programma of de man. Na nga her set of de man. Skakbord. Parkeer. Parkeer. Dat we gwe moro fara. Yes, sabito. No. Dan a regering disi, namko a president, dago takanga de bani, da a sorgu taki, direct wan bani met bekend taki, jere no, me saka a rente die bij de 30% voor hypotheek, me chare ka 12%. Ja. Dat want taka SRD via waarde de ma briba ini. Ja, klopt. Dat na hersani. Daarom met takken ook te emmer takken pratkant heeft me voor Masra Gambo. Alla de banken voor 2020 bij failliet. De man nog gebruiken wordt, want dat ibo last bribi bangi, maar de mama meer takken lek chimang. Ja. Want mi wordt toen meestal kan de tapani voor dat net doen niks. Maar alla de bangi bij brokok ba. Isa buan piste wan DSB directeur bij knap na imo voor door dat maar je takkie jongen. We zijn klaar, we hebben niks meer hier. Na olo no modina bangi. Ja, olo krater. Next no de. Briti branga sa tak unu cara veranderen. En prama itak yang bakal masragambo. De matak ine yang stabiliteit. Wel, stabiliteit ye yang. No make man low you. If a stabiliteit no de ina SRD, you no man buy one saka alisi. You no man buy 1 kilo aardappel. You no man buy 1 kilo sukru. You no man buy 1 liter olie. Maar je bedoelt na You no man buy 1 stones refi. na foodbasket je go bij En daarom, Asani. precies, en daarom is belangrijk, stabiliteit berdanga sa ye yang. No make de man ko tegelijk 2020 stabiliteit in oma yang. Wel, je hebt no import dekken richting om het 6-7 maanden. Say one more. Dus na you input bradanga sa. Volk na you input. Na you taibere fuset de sandisi. Alleen a president die richting. Daarom met takje ook toe. Im ap koko.
Fu zorg ervoor dat je draai wan kondre. Fino abeng, yo tak babau nanga tralalala sani. Ja, dat is true. Maar dat we gewoon moro fara, want in begreep dat je archimalukuman na sasa bij je kromo. Alla de sandi seipsa zijn verworvenheden na de presparsan die sa regering bereikt voor a olope pe de man pur a volk disi. Je sabi de man chari kon jaso. Vi kan sorgu taki, iman sorgu yupching, iman sorgi grampching, iman sorgu fi oudei. Je sabi toch? Want no serf je pensioen, de waarde vast. En je SRD teranga. You sabi Masra Gambo, ik kan Google. Alam no be na internet ba? Yeah. Google. Go luku of pension funds no be faito. Ja toch? Huh? De ma take dape a money, de ma scattering. De ma take centrale bank money, de ma scattering. De trouwens bartak aardappel na nga de man bay. Omdat amano sapsosi a beleid be wakaf de man. So, maar daarom je tak lauw sani. Maar wat trasane gebeur, dan no centrale bank het dan garant. Isaba AHP toch? Ja. Abo osotori. Ja, klopt. Die kan go leni, dus los van die go gewoon van 12%. Ja. Bij de masaken kom. Ja. Dat je want er een bakaf 7% via AHP. Isabi toch? Die kan go leni. Ja. Voor bouw. 1,6 miljoen is het. Ja. Dus tanga 1,6 miljoen, ik kan go leni. Je verstaat toch? Ja. En centrale bank het dan garantje. Zo banyi iwani kan Ja, go. ja. Ja, verstaan. Daarom belangrijk de Masra Gambo. Zijn nu genoeg middelen. Meshi Asani Medina, ondernemer de wereld, ook to Meshi Asani. Zijn genoeg middelen nu beschikbaar, toch? Voor you kan go tekenen leni na bangi of via AHP, toch? Dat tolk een bepaald x-bedrag je kiest gratis. If je hebt zago dat die in lengte in more oppervlakte, dan je go via bangi. Toch? Ja. Maar mijn punt is dat je dus nu ruimte hebt om aan financiële middelen te komen. Ja. Voor poto, want je dagbak op dat So, we moro fara. Dat die luku ala de san disi. Da ya bisma. Des dona gralanti krutoso. Want de beset wan fal ja regering disi. Ja. En die de shitak a regering nog gwena fal. Dorosei ko yepi, EMF ko yepi, de manf ja bani ja so ko yepi de shesha ina financieel wereld, da grond tapu financieel tori insterna. Da sane waka op villages. Isabi toch, de man zette centrale bank met de bani go met regering, minister financie, Ja. ala de sandate seti. Dan a economie is set kom. In feite no pode na grongo gro. Dus junoms domora sei. Im dumei, no sei no grotu yo dons dom tata. So, maar me kong. Dus dat je begrijpt taki, ibe de abman no in gralanti kurtoso, die leg uit disi, ik kan een vals verklaring, ik kan het disi, ik kan het dati. Maar attendi de man bij op de 26 zetels, regeer, dan met taki a regeren Bouterse, Adin Bouterse, Amarali, je verstand, dan de 26 stem die de man bij Abidus de man bij kan doen. Sadema wani na parlement en na president no bego lek verantwoord toe af. Isabi toch? Schreef. Dan me vraag me eigen af if de no be de no lek vader de kritisch no. Fes anga esut tichi ina wil van regering anga de sandati nanga fake tori nanga la de soort sandati troa regering. At dat mek missie Ingrid Waldering Taki, de man Soroto Bouterse, expressie dus attack. De man ita hoort tak nou een politiek proces, terwijl hij chiri. Het doet omensani. Dat heeft sawan no so. Dus eigenlijk is die aantak NDP wil lasa verkiezen. Na dat afvrouwen taki, want if Bouterse no be Soroto, dat verkiezen bouw wini. Dus hij die aan, dus na leg je achterban uit dat unafus power lasi. Je verstaan. Well, this my saying inefficient, but like you na last three, wins any party kan kong going na stray na nga FIAP. Misa buwan sani. Bradanga sa lobby wang en volle fusrana. En moet takin no go met telek 25 mei 2025. Je moet één ding vasthouden. Er is toen 10 jaar terug, voor 2020, 25 mei 20, want beleid bij de Masra Gambo. Ja. En u was daar tegen.
U heeft toen gestemd voor financiële verandering in Akondre. A president Tekalit, u potwa regering VHP, char no aher beleid tapwata richting. U kunt nu aan financiële middelen komen. Ja. Uw eigen geld kun je zelf bij de bank nu lichten. U kunt nu met een ID-rekening openen. U kan zorgen ervoor dat je kan take lening voor bouwen of zo. Wees nou 1 bij 1. Ja. Ano erg, maar je kan take voor bouwen. Sono broy alleen no natio. Nova Fonds de Sabe broko helemaal Masra Gamba. Ja. Nu een beetje ook voor de kleine man die in de productiesector iets willen gaan doen. De orusma de ma gebruiken money de ma scatteren money Masra Gamba. Pensioenfonds. Ja. Dat dekba. No wap money in een centrale bank. Sa abo import de kengo met 6-7 maanden. Sa uwan moro. Maar na taibere. Na taibere. Maar jere no. Desma e taibere no. Dan aten a fesi. Pede ma bem corrigeer a regere fa taibere no. Be deti de. Isabi tok nanga de 26 zetels dati. Dat de ma be orde mofo. Dat de. Ajesa oni de man be lokji de. De man be abuwan sani mine koti mo voor Masra Gambo. De man be abuwan sani no man. Na 26 zitten wilde dat slechts amnesty doorvoeren. Dat be dat hergeen voor de man. So ma libi fa tor dati. De man no doen. De man doen lo fout sani nanga 26 zetels. De man no chara konder ka fesi. De man chara ga grong. En nanga 20. Da VAP is sorry tak nanga 20. Me left a kondere oppo. Maar ko archa president. Zowel van de coalitie, geen verlengstuk van de regering. En ook de oppositie. We hebben geluisterd naar hun kritieken. Dit is wat we nodig hebben, meneer voorzitter. En als we dit parlement afgelopen jaren met zo'n kritische houding zouden hebben, dan zouden we vandaag niet in deze crisis zitten, meneer voorzitter. Als we deze kritische houding zouden hebben, waarbij de regering constant ter verantwoording geroepen is geworden, meneer de voorzitter, dan zouden wij geen crisis nu hebben. Dan zou die regering niet die ruimte gehad hebben om ongebreideld te gaan lenen tegen hele hoge rentes. Als we deze kritische houding hadden, meneer de voorzitter, dan zouden we vandaag als land verder kunnen gaan met onze ontwikkeling. Maar door nalatigheid van delen van het parlement hebben we een setback gekregen. We zijn teruggeplaatst in de historie, meneer de voorzitter. En nu moeten we weder opbouwen. En ik ben blij dat die kritische houding er is. Maar laten wij ook lering trekken van wat er gebeurd is afgelopen jaren. Ik hoor het verhaal, we moeten niet terugkijken. Nee, we moeten terugkijken om daaruit lering te trekken. Om die fouten die gemaakt zijn, nooit meer te maken. Zo. Da uyere sa a president taki na leksa utakja. Da tidena dei. Da de mousuku elempo nu okorok barafu. Isabi tok. Maar waar er gewerkt wordt, worden er fouten gemaakt. En daarom heb ik president taki in het sociaal vangnet doen maar ook grijpen dappen. En na de bezig ba. Ik grijpen. Aan mijn grijpen na GBB grondbeleid. Voor zorgen taki inuan jong wang die ik kon. Isabi toch, moest de in staat voor abon pis grond. En de sociaal zwak wang, de moest man chisi abching zwakke huishoudens als steun. Als sani want no wire torep sape de man jisma die no abe van oudo. Je verstaan? Ja. Ongeveer 25 doezoesma bij de sabe vraag de sandat aan Masra Gambo. Ja. No de man krima san, de man filter, dus de man dat ne fin moro. Dus je ziet dat jongen heel traag beleid te komen. Maar van president zo we kar alasma. Suma no go eten na sociale zaak. Dat go melde you aan go actie. Tak jere so. En if de teji wan bana basani. Isabi toch. Ika imaf mek amok want ja recht tapu. Isabi toch. Omdat die be taibere. Van situatie die uteka kondre abara. En no die ego de im nyama shwiti tu. Dat de man kan doen dena ding dat de nyamen dat no kan. En daarom ik a president taki hij grijpen in asani en hij waka en morotorego terama ate brong isabito terama ate brong
Want me bedoel taki de manga dobru salaris anga de san dat de mai. Bar no. Ja. Want tramang gewoon zomaar dat op een ministerie maar in worko de man no sabi you. Daarom een registratie bij de ook toe Thomas Ragambo. En laatst misschien onderwijs voor bijna 1000 ambtenaren. Sa gewoon de man bij de tapa loonlijsten werden dus betaald. Isabi toch? Maar de man no be daar worko. De man no be roko, de no be daar roko, de no be do next. In die somiere tak yo, toch de man tegen dat je soort dat we krimas a boto. Ja. Isabi? En dan 1000 smak vallen weg. Dat wil zeggen dat er dus een besparing gaat plaatsvinden, toch? Ja. Isabi toch? Je staat. En zo vind ik ook toe van Masra Ori doen. Ja. De tramminister moest doen toe. Juist. Weet je? En dat is dan een zuivere koek. Dan krijg je een apparaat straks van de overheid. Pekatak, amang nou een zuivere koek. Dus dit is het. Zo. Dat wordt dat politiek torno. Want je bedoelt dat bepaalde zaken in het politieke landschap zijn gebeurd. Dat die luku van de zaken waka. Dan me bedoel, luku if manga you bestinga. Toch barawikas? Ja, Masra. If u bestinga. Dat op een gegeven moment, zonder of misabi, je berne die man baka. Isabi toch? Is dat no kan? No, dat fout. En no kan boom. Want dan me bedoel dat mga je waka dan, we gaan onti toch? Dan ami gome lura met die, fukachir met die charka oso. Terwijl je hoor wan gon Jimmy. Ja. Ami baka. Ja, de man dat die was raga. Ja, de man ati. Ja, de man Dat hem terai luko. Ay baka. Ja. Dan me sita kwan gon ora ami baka. Isabi toch? Sanari de mino sabi. Maar, iba kans in een regering disi. Be dusani. Ja. Ibe ap kans. Want a wonen project aan you bem chareng. Luku, precies dat. Nasani Masra Gambo. Luku, adi a regering meki. Dan wan taki tuta. Ja. U mek wan taki hoor wan mofo tak. Wan cha verandering kom. Ja. Maar naderhand. You see kans. Tak jere no mi kan brokamang en mi kan making. Ja. Maar dat nou verkeerd analyse. Nee, want ze nee, asan dat i me mek wan analyse factori disi. Daarom meki. Nyan shweri na ngasma. Ino mus doen nooit. Omdat asan dat i ne conform gado buku. Im de gewoon oprecht. Oprecht, klopt. Te Dat is true. we go woroko. Isabi toch dat opnap gelijk. Je verstaan. Ja. Want dat toch mi vindt dat ik dus mi otaka san lek fasan de. Dat VAP haar NPS kon. Terwijl dat trapartner no be wan NPS. Ja. VAP tak nee me hari kon omdat we hebben een historische samenwerkingsband. True. Je verstaan? True. Dat me hari kon. Je verstaan? En de moest luko bong. Ibabi. Pengel, Lachman. Ja? Iba Feilchan, Sarjo. Is je verstaan? Ja. En de man dat daar kon er bij waka. Kondre bedrai. Dan nou, die we teka sani do be sapsa we go teki. Da gaan de weg haar de hari seref puro. Fuli mi wa ini. Fuko play zogenaamd anomie. Daarom met take Masra Gambo. Take one boto. Dat je op om een passagiers. Of nou een vliegtuig je take dat je passagiers dat je een piloot. Dat je jump op de parachute daily plane. Jump op dat je take parachute. Of je take zwemvest dat je jump in de water. Dat je liep de man. Dat is al een teken dat je een integere leider. Nee. Kom pijete yes aan dat Masra Dat is true. En dat zeep sanga you me go moro fara. Dat zeep sanga you. Dan nou je beti vinga in event burdu. Dan man eko infiltreer na you. Terwijl de man bet daar in een kamp ba orde biji boda biji face de mek de sani. Dat de man kon infiltreer no na you. En nu zit je met je mond vol tanden. Ik vind het een heel jammerlijke en kwalijke zaak. God forbid. Vals aan dat kan. Terwijl Sabiman be waarschuwt dat no doe dat. If je doet dat, je koti servi niet vinga.
Isabi toch? En Daarom. nou, ik koti vinga brudu serafin efeni. Maar latika ba to? Kan dera, kan da no lati, kan da lati. Maar luku mioteji eerlijk, if one parasit gweni brudu. Probleem. Datara abi furo kanga yuf ji deresi fa moto baka. Fa parasit dat kan moto want sa ay do ay vernietigd. En a sepe de man is e go pemishi de man wan weji asan go. Ma nana sa saba yokromo nam las ati. Want safe ape mi soru ba. Safe ape e dongo kong. Da ya bisma di nobe man kong. Da safe ape e dongo kong. Dan suma wani lukuno te yange mai waka starati. Isabito de ori mane yapon. Japon. Of e yapon banti, ne koto banti, of ne buruku bere, je ori mafino las pasi. En daarom ik met je. Uno go waka baradi pasi, uno go waka pasi, waka asmara pasi. En asmara pasi je shi, u karde sanji, pe vooruitgang. Junon gosdong lekte fisi datap toko banyi las watara. Kweti no wan yura danto loisi. Dus yum sabi taki na pasi disi we waka. En wan ete wasan ma bifte yun. If you ji akonder disi lek zou do in 2010, ik leg de nadruk erop. If a volk disi do asan sa de do in 2010, isabi toch? Om het land uit handen te geven. De jiwan tu man, i jiwan tu parasit, die parasiteer you, isabi toch? Daarmee jinyang, finya nomo, terwijl daarmee goede serefi, amai vernietigen kondere, amai vernietig you, en tanga no, na you gram ching ebari, na you ching ebari di musgas koro, na den efiri, da, de setafal, da imtak na presidentschuld. Maar na presidentschuld, na desma en tidena de lowe. Igo Ja. chibri, liba boto, a boto sungu, i liba volk in de steek, i lib je achterban ook toe in de steek. Dat is al duidelijk, Masra Gambo, dat je bent geen integere leider. Nee, Huh? Je bent niet in staat om verandering door te voeren. Je bent niet in staat voor Leiwan Kondre. Want een leider van de Maitaking, een leider Nelowe. nee. Isabi toch? Omdat mi volg a leider die zei taki, a lowe man, i verstaat toch. Pe amai tijdje achterban tak jere no. We gaan harde maatregelen moeten treffen, baka die de machitaka downfall kom. Isabi toch, a financiële catastrofe. Kom niet doen. De amai tijdje volgt taki, het zijn harde maatregelen, we gaan het moeten doen. Maar in een apa durf, voedweng. Lek je desma pakket, mek desma abon idee, tak na vooruitgang. Dat je bouwen passie de nyama money, isabi toch. Is catering, dan train bokon, dan dis bokon, dat bokon. Zo dat na losse vlodder, Masra Gambo. Na Bueno. lasting. Maar branga sa, misschien meneer tijd door ook ba, Masra Gambo. Ja, Dat want taki, unomang, godoro to. Of umag godoro ete. nee. Na meneer tijd na een afgrond tap. Kita wo rusref na meneer tijd. Umusu. Rigas woman. En samen te junu met tantaken. En dis moest de umoto. Want if je waka baradi passi, no so waka passi. Isabi toch? Want waka passi, mis waka passi. Seref ji aan kabataki, de man soroto bouter se wando lasa verkiezing. En seref ji dat aan kabades sabi. En suma wan kona festival konder disi na tusane du. Na a regering disi, dus onder leiding van Masara Chan Santoki. Na mandat ja bif pot baka fu charengo. Want ama abdurf atrama betak ja. Die maatregelen moeten getroffen worden. Maar hij heeft ze nooit en te nimmer gedaan. Ago dok, ago chibri. En nu i abwama ja so de tek koskosi. Alasani, wie sang go fout na Chan. Dat go fout na Chan. Maar jum zorgu dat june mek fout. En fijne mek fout. Trusiani na gron pranwa sani maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De je shitak je waka smara passi. Want dat tarangap tjunso. A passi smara. Maar inoma mek fout. En mine na mazar ding net die gambo.
Lek voor sabi barangasa, me baru wan grantangi of na mantem bakan of net je luka programma, maar ook to onze Facebook kanaal, maar ook onze YouTube kanaal. Subscribe en follow our link voor nu. Sa belangrijk gi unu ook to barangasa na a programma jaso sa HR sarana tot ontwikkeling ook toe. Me baru wan grantangi dis na fikash 2.0. I know you don't know what life is really worth.